en trots. Dat is allemaal wet. Die van het Hengen. De huzaren van het Hengen. Onder koolbakmutsen. Niels Knopen. Johan Vergoosen. Met de Mees. Van Meeuwissen. En hier is het Keizerspaard. Jelle de Jonge en Rini. En Ilona Idema met René. Schitterende huzarenkostuums. Uniform moet ik zeggen. Ik vind persoonlijk dat wij best wel in een tijd, wat kennen we elkaar nu, zo'n 10 jaar ongeveer. Ja. Misschien wat korter. Dat er veel, ja, we zitten in een periode met een hoop verandering. Hè? Ja. Ik heb wel in het begin meer paard gezien, dat is ook interessant.